mensen, welkom bij weer een nieuwe video op mijn kanaal. Vandaag gaan we iets super cools doen. We gaan namelijk de giveaway uitslag doen. Zoals jullie vorige keer in een vorige hele korte video hebben gezien, heb ik alle loodjes gemaakt. Ik heb ook dit snel in elkaar geknutselde ding gemaakt. Kan je het rad mee ronddraaien waar alle loodjes in zitten. Maar voordat we gaan draaien, moet ik nog heel even zeggen, er komen meer giveaways. En ik ga de antwoorden even opnoemen. Het eerste antwoord van hoeveel jaar bestaat de traditie Neptunus ophalen nadat ze gestopt waren? Het antwoord is 31 jaar. De tweede vraag. Hoeveel meter moet ik naar beneden in de video The Big Escape? Het antwoord is 6 meter. En dan is de volgende vraag. Hoeveel graden Celsius afgerond naar boven is de hotdog in de video een hotdog maken van de zon? Het antwoord precies is 49,9. Als je dat opgeschreven hebt, reken ik het wel goed. Alleen eigenlijk is het antwoord 50. Dan is de vraag daarna. Hoeveel spijkers gebruik ik in de video zelf een spijkerbed maken? Heel veel mensen zeiden 650 spijkers. En dat klopt een beetje. Ik heb 650 spijkers gekocht. Maar ik heb er maar 615 gebruikt. Hoeveel rollen duct tape koop ik in de winkel voor de video met duct tape mezelf aan de muur gehangen worden? Het antwoord is 7 rollen. En dan hebben we nu de laatste vraag. Die was 2 punten waard. Hoeveel levende krokodillen zie ik in de video Kian's vakantievlog #5? Het goede antwoord is 3. We gaan zo beginnen met de trekking. Maar eerst zeg ik nog heel even hoe het werkt. Ik trek 3 loodjes. De eerste 2 hebben zo 1 gewonnen. Maar als 1 van die 2 niet in 1 week reageert, krijgt de derde het cadeau. Ook als je wordt dubbel getrokken, dan leg ik je uit de pot, want je mag maar 1 winnen en niet dat je zomaar 2 lampen krijgt. En dan kunnen we nu beginnen met de trekking. En de winnaar voor de eerste lamp wordt nu getrokken. Zo, heel even. Hij gaat open nu. En de winnaar voor de eerste lamp is Loef 4. Dan gaan we nu door met de tweede trekking. Loef 4 trouwens, hartstikke gefeliciteerd met de LED Music Bulb lamp. En dan gaan we nu zo door met de tweede. Wie zal er winnen? Heel even dicht doen. Zo, top. Oh man. Zo, hij zit vast. En dan gaan we dus nu voor de tweede lamp. Precies hetzelfde. Wie wordt de winnaar voor de tweede lamp? Hij gaat open. En de winnaar voor de tweede lamp is Nice Family and Friends. Top! Hartstikke gefeliciteerd, Nice Family and Friends, met de andere lamp. Dan gaan we nog de derde trekken. Voor als één van de twee, of misschien alle twee, hopelijk niet, niet reageert, dan gaat hij dan draaien. Misschien heb je een kans dus, als je wordt getrokken. Oké, de derde is Loef 4. Dus je hebt nu 2 keer Loef 4. Dan gaat Loef 4 even uit de pot. En dan gaan we nog een keer trekken. Want Loef 4 is nu dubbel dus. En ik ga niet 2 keer aan Loef 4 cadeautjes geven. Degene die misschien kans maakt als één van de twee niet reageert, is
Wie zou het nu zijn? Oh, ik ben zo gespannen. Pris Channel. Hartstikke bijna, hopelijk, misschien gefeliciteerd met misschien een lamp. Als een van de twee, Nice Family and Friends of Loef 4, niet in een week reageert, krijg jij hem. Nou, de lampen komen eraan. Ik ga contact met jullie opnemen. Als een van jullie niet in een week reageert, dan krijgt Pris Channel een lamp. Hartstikke leuk dus. Er komen nog namelijk veel meer giveaways, dus wees niet getreurd. Want ik heb nog allemaal leuke zakmesjes, horloges, al dat soort dingen. En ja, meer heb ik niet te zeggen. Dus tot volgende week zondag. The best piece of advice I have for someone trying to succeed in the film industry or any creative space is if you're doing what everyone else is doing, you're doing it wrong.